Wij zijn als Nederland terechtgekomen op een kruispunt. Aan de linkerkant is er een Nederland waar de Nederlander centraal staat. Waar het gaat om ons. De Nederlander, maar zonder wat er achter staat. De Nederlander, ook al ben je Nederlands-Surinaams, Nederlands-Japans, Nederlands-Chinees. Het gaat om de Nederlander. Je hoort erbij. Aan de rechterkant hebben we een samenleving waar het gaat om de echte Nederlander. Degene die hier thuis horen en degene die hier niet thuis horen. Ik geloof dat wij als jongeren nu het heft in eigen handen kunnen nemen. Wij hebben de macht en de kracht om het stuur naar links te draaien. De spanning in onze samenleving groeit tussen de groepen die we nu creëren. Tussen aan de ene kant de Marokkanen zoals Wilderse zo mooi beschrijft waar we minder en minder van moeten hebben en aan de andere kant de echte blonde blauwoogde Nederlanders. Wij kunnen ervoor zorgen dat hier verandering in komt. Wij kunnen ervoor zorgen dat uitspraken als verschillende culturen zorgen voor de homeopathische verdunning van de Nederlandse samenleving dat dit soort uitspraken niet meer geduld worden. Dit ligt in onze handen, in de handen van de jongeren. Daarom spreek ik jullie nu ook aan. Jongeren van Nederland, het is tijd dat wij het heft in eigen handen nemen. Het wordt tijd dat wij elkaar opzoeken in plaats van de rug elkaar toe te keren. Ga een keer in gesprek met iemand waarvan je de cultuur niet kent. Ik weet, zoals vele andere Nederlanders, dat cultuurverschillen prachtig zijn. Dat er hele mooie dingen kunnen zitten in de geschiedenis van iemand die jij totaal niet kent. Ga in gesprek met elkaar om achter die mooie verschillen. Door dit te doen, door kleine stapjes te nemen, kunnen wij als jongeren van Nederland een betere nieuwe generatie creëren. Een generatie waar de uitspraken zoals ik die eerder heb genoemd niet worden geaccepteerd, waar we elkaar opzoeken en waar het gaat om de Nederlander. Of je nou Nederlands-Surinaams bent, Nederlands-Chinees of Nederlands. Het gaat om ons en niet meer om zij. Dank u wel.